En we gaan verder met een van de meest geliefde witte wijnen onder de Portugezen zelf. En daarvoor gaan we op reis naar de Portugese regio, genaamd Alentejo. En binnen Alentejo is hier gemaakt door Esporão. Esporão is een beroemd wijnhuis in die regio, maar ook verder buiten. Omdat ze namelijk altijd staan voor technologische vooruitgang, vernieuwingen, maar ook vooral in het biologische werken. De biodiversiteit en het verantwoord werken. Het is hun Verdelho, en Verdelho, niet te vergelijken met de Verdejo, is namelijk een andere druif. Ze hebben hem weliswaar ook in Spanje, alleen in Spanje noemen ze die Verdelho de Godello. En Godello die komt ook eigenlijk alleen maar voor in het noordelijk gelegen Galicië, waar ze dus ook net als in Alentejo koele nachten hebben en warme dagen. En ze hebben hier weliswaar ook heel veel wind staan in Alentejo, en dat zorgt er dus ook voor dat je een beetje een ziltig toetje uit de zee vandaan krijgt. Hij is loepzuiver, mineraal van smaak, met een mooie toets van limoen. Maar dankzij dat ziltige, ja, is het vooral een wijn die niet te versmaden is. Met een mooi plateau Fruit de Mer. Lekker wat mosseltjes erbij, wat oesters. Daar is hij bij uitstek geschikt voor. Maar ook gewoon, ja, als zo meteen ooit de zon weer gaat schijnen, richting de lente. Dan kun je hem heel goed meenemen naar buiten. En lekker in de tuin met de eerste lentezon van genieten. Alsjeblieft.